We zijn vandaag in Roosendaal bij Supercleaners, een van de genomineerden voor de Start to Grow Awards in de categorie Grow. Wat leuk dat we een kijkje mogen komen nemen op jouw bedrijf. Ik ben Martijn van Aalst, eigenaar van Supercleaners Retail. Je bent genomineerd voor de Start to Grow Awards in de categorie Grow. Kan je mij wat meer vertellen over jouw bedrijf? Zeker. Supercleaners Retail is 3 jaar geleden ontstaan. Het was een idee wat in ons hoofd zat, al een langere tijd. Overal zagen wij de flessen van HG en Bison en wat andere schoonmaakmiddelen in de winkels. En wij begrepen niet als marketeers zijnde, waarom biedt nou iedereen hetzelfde product aan? En waarom heeft dat merk nou zoveel dominantie en waarde? Nou, wij dachten, wij gaan de uitdaging aan en gaan er een stokje voor steken. Maar ja, met dit als resultaat. Supercleaners is 100% rood en blauw, zit ook in de logo's. Vinden we ook heel belangrijk. Dus al onze flessen komen gewoon uit Nederland. De etiketten komen hier uit Roosendaal. En wat wij uniek vinden aan het concept is als wij een nieuwe winkel hebben, dan leveren wij niet alleen een product en zeggen we, jongens, succes ermee. We activeren echt het merk. We hebben 20 marketeers in dienst die niks anders doen dan het merk activeren. Denk aan social media, Google campagnes, eigenlijk van A tot Z. En we zien dat dat echt uniek is in de markt. Kan je mij vertellen waarom jij denkt dat Supercleaners deze award verdient? Ja, zoals we zeiden, 3 jaar geleden was het nog niks. Was het nog een idee in mijn hoofd. En nu enkele jaren later liggen we bij 600 winkels in Nederland en België. Ja, en hoe kunnen wij als underdog toch winnen tegen die hele grote internationale merken? Ja, en we hebben het wel geflikt. We zijn nu hartstikke mooi gegroeid, maar de echte groei staat volgend jaar nog voor de deur. Ja, wij vinden dat we er recht op hebben en we zijn nog lang niet uitgegroeid. Stem op jouw favoriete kandidaat in de categorie Grow.